Ja. Ik heb hem gewoon al binnen. De Xbox One S. 2 terabyte. Pak ja. Ik heb hem echt net binnen. Dus, hij is nu opgemaakt. Dat gaan we nu even doen. Of het lukt. Kut, pakketjes altijd. Ik ben niet goed voorbereid natuurlijk, geen mesje. As usual. Ik heb hier wel een pen. Zo, kut pakketjes. Dat was een. Langwerpig instructieboekje. Alsof niemand weet hoe je een fucking Xbox aan moet sluiten. Laten we eens even kijken. Ah. Wat hebben we hier? Dagen Xbox Live Gold. Yeah. Hey, dat wist ik niet dat hij er standaard bij zit. Dat is nieuw voor mij. Een standaard. Zo te zien om je Xbox recht op te zetten, neem ik aan. Ik dacht dat ik los krijgen was. Verrassing. Eens even kijken. Die is leeg. We hebben hier een stroomkabel, niet zo interessant. Een HDMI-kabel, ook niet zo interessant. Dit is wel aan de hand. De vernieuwde Xbox One S controller. Ik ga eens even kijken wat het verschil is met de normaal. Oké. Hij heeft wat meer grip hier aan de achterkant. Het is voor de rest niet heel anders. Even kijken, ik heb hier de ouderwetse. Zoals je kunt zien zijn er minimale verschillen. Dit is de oude Xbox One controller en dit is de nieuwe Xbox One S controller. Niet heel veel verschil. Achterkant is wat meer wit. Alleen hier is de bovenkant alleen maar zwart en dit is allemaal wit geworden. Voor de rest gewicht, alles vrij hetzelfde. Wat wel, dit is een oude controller. Geen jackplug. Deze nieuwe, maar dat hebben de oude wetse controllers van 2015 geloof ik. Zo hebben die dat ook allemaal. Maar goed, het is een verbetering. Stiekem zijn mijn custom controllers nog steeds beter. Ik bedoel, ik heb hier mijn Dutch Master controller. Dat is mijn accountnaam met quick buttons en zo. Ja, vind ik toch lekkerder. Maar deze is stiekem ook wel heel vet. Met een Venn 7-volt controller. En die heeft 4 extra knoppen aan de achterkant. En soft grip over de handvaten. Dat is stiekem toch nog wel even. Het is een controller van SCAF en die maken echt geweldige controllers, maar wel prijzig. En dan krijgen we natuurlijk het hoogtepunt. De nieuwe console zelf. Is niet meer zo glanzend als de vorige. Ik heb hier toevallig nog een witte Xbox One liggen. Een ouderwetse fat version. En die is toch echt wel wat glanzender. Ik zal eens even laten zien.
Dit is de ouderwetse versie. En ik weet niet of je het goed kan zien, maar... Ja, die is echt wel een stuk glanzender en... Ja. Dat dus. En... Deze... Is toch echt wel een stukje doffer. Ik heb gaatjes in plaats van streepjes. Die gaan ook aan de zijkanten. Ik weet niet of dat nog functie heeft voor de koeling en zo. Even kijken hoor. Alle aansluitingen. Niet heel veel anders. Geloof ik. Als ik zo kijk. Ik geloof het niet. Ik geloof dat het allemaal redelijk hetzelfde is. Zo. Clumsy camera controls. Dat krijg je met je telefoon en filmen. Een heel groot, gigantisch voordeel. USB-poort aan de voorkant. Waarom het er maar één is, snap ik ook nog steeds niet. Maar het is zoveel beter dan een stomme ding hier aan de zijkant. Want dat schoot nergens op en dat was alleen maar irritant. Ik heb hem ook in mijn kastje staan. Ik heb er een externe schijf aangesloten daar op dat punt. Want een gewone controle kan ik niet eens op aansluiten. Want de kabel verbuigt alleen maar. En dan krijg je alleen maar draadbreukjes en dat soort dingetjes. Dat is alleen maar kut. Maar de schijf kan ik nog een beetje plat langs leggen en dan past het precies zo erin. Maar het is gewoon kut aan de zijkant. De voorkant is beter. Ik snap niet waarom ze dat niet vanaf het begin aan gedaan hebben. Maar... Ja, dat is hem dus. De Xbox One S. Een paar dagen vroeger. Als bedoeling was eigenlijk. Maar mij hoor je niet klaar. Even kijken. Hoe zit het met die stand? Hoe werk jij? Ik snap er geen kut van. Ah, ik zie het al. Zo, die is er niet. Er zitten hier twee gleufjes aan de onderkant. Ik weet niet of je kan zien, maar daar zitten twee gleufjes. Hier zitten twee uitsteekseltjes. Klik. En voilà. Nu kan hij rechtop staan. Niet dat ik het wel ga gebruiken. Zoals je zag, moet ik bij mij daar te staan. Maar goed, het is grappig dat er gelijk bij zit. En beter dat je niet hoeft te kopen, want eerlijk is eerlijk. Het is een beetje een goedkoop stukje plastic. En ik zou niet weten wat ze hiervoor zouden moeten vragen als ze hem los zouden verkopen. Maar het is sowieso te veel. 5 euro is al te veel. Nee. Dus ik vind het goed dat het stand erbij zit. Nou is alleen het losklikken nog een dingetje. Juist. Goed. Dankjewel voor het kijken voor deze unboxing of de Xbox One S 2 TB versie. En hoop tot de volgende keer.